Van vreed ook in de band die het schaken leren willen, als het schaakspel al heel leuk vinden, terjochten in de bibliotheek van Dokkum. De eerste les wie voetendaliks vol. Ik ben heel blij met zoveel aanmeldingen en zelfs al een wachtlijst. Wij hopen van harte dat het goed gaat met de corona en met de regels. Zodat we misschien een tweede groep hier krijgen kunnen in de bibliotheek. En dat we dan met twee groepen schakers van start kennen. Omdat we ben heel blij met zoveel aanmeldingen. Dus daar moeten we natuurlijk ook wat mee doen. Schaakvereniging De Donger probeert het met deze schaaklessen de jongeren te beloeken bij de vereniging, maar daarnaast ook bij het spelen van de sport. Eigenlijk even een nieuwe impuls voor het schaken. Want het wie iedere keer op squal. En voor heel de band wie het eigenlijk onbekend. Naast het spelen van het spultje had het schaken ook nog een aantal orenfuncties. Even geen computers, even geen schermen. Even echt de holle broeken waarvoor het erop zit, zeg maar. Het is voor band, het is creatief denken. Het is geduld opbrengen kennen. En het geheugen is denk ik heel goed. Dat je denkt van, hoe hier ik dat in en hoe kan ik dit oplossen? Eigenlijk het oplossend vermogen. Van, dit is nou maar na de situatie, hoe ga ik je nou om? Het is echt heel goed om toch je hol op een andere manier te broeken. Een stukje energie, gewoon op een boord, lijfelijk en net in een scherm. Ik ben vaak van doen en dan denken, maar bij schaken is het heel wichtig. Eerst denken, dan doen.